een Bowie. Oh, ik ga het niet omdraaien, want het gaat bewegen. Wil jij Calcumentals winnen? Kan Zou niet. ik abonneren. Ja, ik ga het toch niet afgeven, hij is al bijna op. Zie je, hij is al bijna op. Nou. En wat gaan wij nu doen, Bowie? Nou. Kijk of die bucket er nou nog steeds ligt. Hoi. Wordt weer eens genegeerd. Heb ik altijd, hè? Dat ik altijd word genegeerd. Oké. Ik ga het lachen zijn als hij nu nog ligt. Ja. Heel lachen. Ik denk het wel. Dat we daar zo dicht met de camera. Bij mijn hoofd. Misschien is het heel veel gaat. Ik ga echt lachen als het ligt. Bowie. Ja? Het was nog iets verder, toch? Eigenlijk nog niet. Jij stond achter de boot. Herhaling. Oh, wacht, kan niet. Laat maar. Nee, maar kijk, daar lag hij. Serieus. Ja, hij lag daar. Maar kijk, we gaan daar dus ook die bos in. Wacht even, ik zet hem op pauze. Oké, we zijn nog niet zo heel ver, maar hij wil wat zeggen. Ja. Kijk. Dit is een paal. En kijk, dit is ook een paal met allemaal die bordjes eraan. En dit is ook een paal met een bord eraan. En een smoltaarpaal. En daar een paal gaat hij. Au. Au, ik haal hem in mijn zak. Ja, dat is niet meer zo. Waarom? Wauw! Wauw, dat was een Oké, ja. Zeg even één ding. Dit is een paal. En dit is een paal. En dit is eigenlijk ook een paal. Als je hem recht in de grond stout, is het een paal. Dat is een boom. Dan is het een paal. Die douw je ook in de grond en die is een boom. Die staat wel in de grond. En dat noemen ze een boom. Oké, maar... Ik kan de bomen gewoon niet tellen. Zo weinig zijn dat. Weinig? Ja. Nee, maar wat is er gebeurd? Wij lopen nu in een bos. Ik weet niet of het het goede bos is, maar oké, net. Er is een gestoorde man. Bruh. Ik heb een keer een naakstrak doodgetrapt. Ging per ongeluk. Oké, maar wij gaan zo naar een boerderij. Misschien. Gewoon rondleiding vragen. Misschien. Maar doe gewoon. Misschien. Nee, maar ik wil hem dit even laten zien. Oh ja, dat. Maar dat wisten we al. Voilà. Dit is echt geen... Nu zit huis, kijk daar. In die hoek daar. Wacht, ik zoom even in voor jullie, kom eens. Kijk daar al in de hoek. Daar zag ik serieus iemand staan, hè. Nee, maar ik maak geen geintje. Ik maak geen geintje. Ik zag de bosjes bewegen. Ja man. Zullen we wegwissen? Maar dit... Nee, we gaan daarin. Nee, gast. Je weet niet of dat die man kan zijn, hè. Oké, we gaan. Oké, maar wij gaan nu even naar een boerderij. Zullen we het gewoon doen? Nog wat vragen? Kan. We zijn pas 4 minuten bezig. Gaan we een kleine rondleiding vragen. Zullen we dat doen? Kan. Nog even hoor. Ik kom mijzelf ook even filmen. Oké, we gaan even doen. Dan zien jullie even kijken. Zullen we even zien. Kraan die bijna in het water stond. Shit. Oh, check mij. Check mij, check mij. Wow, wow, wow. Wat is even? Waar komt het van? Oh, dit jij. Oh ja, dat is echt raar. La la la. La la la. La la la. La la la. Oké.
Bruh. Nou, wij lopen weer. Ik weet niet wat er gebeurde, maar de camera viel weer 2 keer uit. Ja, nou was dat plastisch. Hij drukte gewoon op die knop. Waar zien jullie bij de boerderij, toch Bowie? Kan. Ja, zie. Dit is nog niet bij de boerderij. Oké mensen, er komt in één keer een auto bij. Hoe zit het voort? Oké, wij zijn nu deze. Met een Paul. Hallo Paul. Meneer, veeg mijn voeten maar. Hij lijkt een kutje. Au. Ga eens kijken. Ja? Na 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 na. Run. Hi Paul. Als er überhaupt een boerderij is. Daar is een boerderij. Kijk, wacht, ik weet niet of jullie... Het kan ook een spastische spast zijn. Ja? Toch wat? Nee, jullie zien het niet. Ik kan hem ook heel klein maken. Hé, paarden. Het zijn koeien. Een kwaard. Een kwaard. Ik schrok me net van een paar paarden. Jij schrok je kapot? Ja, Waarom schrok jij je kapot? Oh. kijk nu. Ik schrok... Nee, dus... Nou, we hebben over die man gehoord. Er kwam in één keer iemand voorbij. We hoorden ze niet aankomen in één keer. Ik was... Weet je waarom? Dit is Bowie, jongen. Daar gaat een lelijkste auto in. En weet je wat wij hier hebben in mijn zak? Mentos. Mentos is geen sponsor. Dit is een sponsor. Nee. Weet je überhaupt wat dat is? Nee. Ja, ik heb het wel eens gehoord over de... Wij zijn de beste YouTubers op de aarde. Nope. Kennen jullie Enzo Knol? Enzo Knol is mijn broertje. Oh shit. Jullie weten al veel over. Laat maar. Nou, grappig. Ik kan één ding vertellen. Dat wij naar die boerderij daar gaan. En we gaan vragen, Bowie. Jij? Zitten? Ja. Wij. Jij. En als het geld kost. Ja, dat is ik gewoon, niet. dat is Dit gewoon, keer. dat is gewoon echt shit. Dan geven we ze een menthol. Een Mentos 3000 euro. Welke wil je? Die? Of die? Zorgboerderij, de boerte. Waarom zit je niet gewoon op deze zorgboerderij? Omdat het saai is. Waarom? Dan kan ik tenminste naartoe. Ja, Ik ga liggen klappen. check me jou. Zullen we doen? Boeit mij niet. Alleen weet ik niet waar de entree is. Oversteken gewoon. Kan. En dan aanbellen. Wij willen... Wij zijn YouTubers, wij willen rondleiding. Ah. Dan zet je hem wel even op pauze. Ja. En dan zien wij jullie. Oké mensen. Oh wacht, ik weet niet of jullie dit ook zien, maar oké. Ja, eerst... Nou, is niet echt Oh, gelukt. dit staat aan. Serieus? Wat voor? Wat? Ja, het staat uit. Oké. De eerste boerderij is mislukt. Ja, we gaan nu... Die man was Voetbalveld. wel echt aardig. Ja, die Maar andere ze man... hadden een privé situatie. Ja, ze hadden... dat mogen we wel vertellen, denk ik. Wel, wat ze wel hadden. Maar Ja, verder... want ze hebben wel rondleidingen, maar Ja, dat zijn er niet meer. even informatie. Wanneer de rondleidingen zijn. Maandag tot en met vrijdag. Ja. Je kunt gewoon bellen. Naar dit. Wow, het is een bosrand. Kijk, daar is een bosrand.
hoor een ezel. Voetbalveld proberen? Wat? Of een andere boerderij? Andere boerderij, maar vandaag is nog een boerderij, dus het is best dichtbij. Nou, maar die man zei ook al, dat is best wel een oude boer. Oké. Sommige oude boeren kunnen niet leuk zijn. Maar anders moeten we nog best wel Niet ver als lopen. belediging. Anders moeten we nog best wel lopen. Ja, zullen we gewoon naar het voetbalveld vragen? Kunnen we gewoon dat een beetje af. Kijk, wij willen gewoon echt een beetje de video's voor jullie. En wij dachten, een paar laatste video's gaan wij nu maken, toch? Ja. Ja. Dan kan ik ze de bus En dan- nog editen en dan... En dan volgend jaar, jongen. Oh, volgend jaar worden we dus zo beter, man. Dat hoop ik. Ja. Camera viel weer eens uit. Ik ben toch altijd lekker bezig. Ja. Hey, er is ook nog een boerderij. Ik deed daar net een ezel. Oh, kijk daar. Let's try it. Hey, Bowie, kom eens. Hey, en toen die deur even dicht ging, toen zei Bowie dit. Wacht. Maar jij zei toen van... Ik heb het echt even... Ik weet Nee, het toen niet zei hij van... Jij hebt echt geen angst, hè? Jij durft ook echt alles te vragen. Ik zei, ja, maar ja, ik heb te veel angst. Ik kan dat niet doen hoor. Bij mij gaat het nooit lukken. Kijk naar zo'n knol en zo'n knol ramt gewoon een deur in. Oh nee, dat is een stukje vijf. Dat is allemaal voorbereid hè? Huh? Dat is dan allemaal voorbereid. Wat even. Ik ga een stapje naar achter. Oké, wij Dat staan. is toch geen boerderij, dit is gewoon een ruitjeshuis. Dat is gewoon een rijtjeshuis. Het is een boerderij. Nee, een rijtjeshuis. Kijk hoeveel flipping deuren. Zullen we gewoon kijken? Nou, staan wat. Dus met twee boeren hier. Oké, hier heb ik de boer pakken. Wij zien jullie zo. Wij gaan het even vragen. Dus wij zien jullie zo. Oké, deze boerderij. Ik kan vertellen, we hebben nog een stukje gelopen. Maar deze is best wel leuk. Oké, waar moeten we in? Het is geen boerderij, het zijn ruitjeshuizen. Kijk dan. Oké, zeg. Ik vind dat het een boerderij is. Dit is geen boerderij, grap. Nee. Dit is geen boerderij. Mensen, slecht nieuws. Het is geen boerderij. Schapen! Baat! Hoi. Hé, gast, neem het nou niet serieus. Hij neemt echt het run, neemt hij echt vast. Zin in een appel? Er ligt een appel, er zijn appelboom. Dit is geen appel. Hier is een peer. Tegen een raam aangeschoten. Is dat? Nee, serieus? Ja, van die broodkast. Wij zien jullie zo bij het voetbalveld, zullen we maar doen? Ja, bij het voetbalveld. Wat stellen. Ik denk niet dat het bij het voetbalveld gaat lukken, omdat ze daar gewoon aan het voetballen zijn, hè? Maar we kunnen het altijd proberen. Dus let's Ja, jij kan het al. Jongens, dit is... We wouden naar het voetbalveld. Dat gaan we bij de volgende video doen. Toch? Ik denk het. Mark-Jan moet weg. Yep. We kijken bij het voetbalveld. En toen bedacht ik ineens dat mijn meester, want hij tegen Urk moet voetballen. Geef. Nee! Hoi. Oh, gadverdamme. Heb ik ook. Oké. Ja. Oké, in ieder geval wil jij hier eentje van Nee, winnen. kan niet. Wil jij hier eentje van winnen? Kan niet. Wil jij hier eentje van winnen? Zal ik heel snel abonneren? En dan mag jij niet. Ja, kijk. Dan is hij echt al lang op. Dan heb je hem al In lang ieder geval. opgeschoten. Tot de laatste. Tot de laatste. Doei.